Ik heb net de nieuwste Clues mogen testen, de 2526 edities. En ik moet zeggen, Clue heeft echt een good job gedaan bij het verbeteren van deze bindingen. Als je kijkt naar hoe sturdy deze bindingen zijn in vergelijking met het vorige model, dan word ik daar eigenlijk wel heel vrolijk van. De straps zijn aanzienlijk steviger. En dat merk je niet alleen als je ze aanraakt, zeg maar ook gewoon bij het instrappen. Merk je dat het gewoon allemaal net wat steviger is dan het vorige model. Daarnaast is ook te zien dat de hendel niet meer het kleurtje heeft. En wat ook te merken is bij het rijden van deze nieuwe Clues, is dat ze een stuk stijver zijn. En dat helpt je echt bij het initiëren van je bochten. Clue heeft bij dit model ook het voetbed aangepast en daarin merk je wel wat verschil, maar het is niet zoals veel andere merken waar je echt hele goede demping hebt. Daarnaast is het in- en uitstapproces ook echt wel verbeterd ten opzichte van het vorige model. Je klikt echt wat makkelijker uit en ook het instappen gaat veel soepeler. Het glijdt er als het ware beter in. Deze nieuwe Clue-bindingen zijn aanzienlijk lichter dan het vorige model. En daarnaast heeft Clue wijzigingen aangebracht bij de hiel, waarmee het stuk wat je eigenlijk aan je voet houdt wanneer je uit de binding stapt. Ze zijn aanzienlijk dunner geworden en dat helpt om iets fatsoenlijker te lopen. Maar je blijft er toch een beetje mee waggelen als je loopt. Ik ga er even bij zitten om de vergelijking een beetje te maken. Zoals Annemijn net al zei, echt wel veel veranderingen doorgevoerd. We hebben al even gesproken met Clue. Dit zijn nu nog prototypes die wij testen, dus mogelijk worden ze nog wat beter. Ook op basis van de feedback die wij zelf nog kunnen geven. Laten we even kijken naar de grootste verschillen ten aanzien van de huidige Clue. Nou, dan zie je vooral dat die bukkels, die zijn echt aanzienlijk beter geworden. Wat wel bijzonder is dit. Hier was hij nog van metaal. Ze zijn overgestapt naar kunststof. De zijkant is zelf nog wel van metaal. Maar de nieuwe bukkels die voelen wel echt super goed aan. En ze hebben ook een locking mechanisme. Als je erop drukt, dan zit hij vast. Gaat hij echt niet meer open. Dat werkt echt heel goed. En tegelijkertijd kun je, als je in de binding zou zitten. Dus ik heb hem hier vast. En ik lok hem. Dan kun je wel met één klik hem weer open krijgen. Ook het hele ratelproces zelf gaat beter. Wat wel opvallend is als je kijkt, dit is de oude ratel. En dan zie je, als ik wil trekken, dan kan ik tot aan hier en dan houdt het ongeveer op. En je hebt lui die zijn nogal lomp met hun ratels. En dan breekt hij daar. In de nieuwe frontstrap kan je helemaal door. Dus dat gaat ook minder snel stuk. Ook hier zit het locking mechanisme op. Dus ook hier kun je hem gewoon vastklikken. Het zit echt goed vast. En tegelijkertijd makkelijk open. Aan de binnenkant hier nu verstelbaar op die manier. Dus dat werkt mooi. Hier zie je eigenlijk de kerstboom, zoals ik dat dan noem. En hier zie je echt die ouderwetse haken, maar dan zie je echt die haken zitten ook verder van elkaar af. En hier zitten ze echt dichter op elkaar, waardoor die echt wel beter grijpt en dat merk je ook wel. En ook de haak aan de achterkant, dit is de oude haak, die steekt wel een stuk verder door. En de nieuwe haak, die is wat kleiner geworden zoals je ziet. Dat moet natuurlijk ook wel om dat met elkaar te laten werken. Want ik denk, als ik nu ga proberen deze in de nieuwe Clues te doen, past dus niet. En de nieuwe in de oude past wel, maar heel los. Dus je ziet echt wel dat er wat veranderingen zijn. Achterkant redelijk hetzelfde gebleven. Ik zou zeggen dat de highback iets smaller is geworden.
Die oude is iets breder als ik het zo zie. Iets slanker profiel. En hier zie je toch wel eigenlijk voor het lopen het grootste verschil. Ik denk nou, bijna de helft zo dun. Zet je hem op de kant. En we doen even een beetje de sneeuw weg. Zie je dat ze nu een canted footbed hebben. Ongeveer 3 mm, dus hij loopt zeg maar iets af. Bij het oude systeem zie je eigenlijk dat dit gewoon vlak is. Dus daar hebben ze ook nog wat wijzigingen aangebracht. Ik zou zeggen, zoals Annemijn al zei, de straps, de ratels, dat zijn eigenlijk de grootste verbeteringen. En ook het haaksysteem is wel weer wat beter geworden dan voorheen. En de stijfheid. En? Stijfheid. Stijfheid is ook echt inderdaad anders. Ja. Dus dat, nou ja, over Clue.